Stel nou, hè. Ik zeg maar wat. We doen iets van een drugslab. Loser. Kom op, Jaron. Gewoon iets wat veel geld verdient. Kunnen we niet tering beroemd worden? Hé, hey, en dat dan alle vrouwen met ons naar bed willen. Ja, man! Ja, zet dat maar uit je hoofd, want niemand wordt bekend in één week. Wat? Zit je nooit op TikTok? Er zijn echt genoeg mensen die echt na één video tering viral gaan en fucking rijk worden. Moet je voor TikTok niet kunnen dansen? Ja, laat maar. Nee. Check deze guy. Wat? Deze man doet letterlijk helemaal niks. Nee, maar check die views. 10 miljoen! Hoe de fuck krijg je dat voor elkaar? Ja, hallo. Hij is wel echt heel sexy. Ja, hallo? Waar de fuck zijn mijn views dan? Ik moet deze guy zijn geheim weten. Ja, op zich kan ik wel achterkomen waar hij woont. Mooi. Dan gaan we op bezoek bij Akka Luke. Met z'n dikke Akka. Voor een TikToker heeft hij niet een heel groot huis. Nee. Hallo? Kom op, ik zeg toch nee. Ach, Luc! Wij zijn Bink, Klaas, Dex en Jara. Nee, en ik ben Luc. Hallo? Luc? We willen iets vragen. Als jullie een foto willen of een selfie, dan moeten jullie naar mijn meet and greet komen. Nee, Luc, luister, we willen met je collab. Collab? Sorry guys, dat ik niet gelijk open deed, maar het is gewoon de situatie met de fans, het is gewoon crazy, snap je? Het is gewoon crazy. Ja, wij hebben het ook ouwe, gewoon de hele tijd, slipjes gooien en dan, oh Bink, ik wil seks en heel graag en moet ik nee zeggen, maar ja, ik heb al zoveel seks met modellen en het is ook alleen maar anaal. Oké, okay, dankjewel Bink. Maar wie zijn jullie dan? Hoeveel volgers hebben jullie? Ik ben Sexpink. Ik heb 100.000 miljard volgers. Nee, Pink, wij zijn niemand met 0 volger. Oef. Maar we willen wel leren hoe we zoveel volgers krijgen zoals jij. Ja, we willen net zo cool en rijk worden als jij. Nee, dat snap ik. Nee, ik denk ook dat heel veel mensen dat willen. Want als je naar mij kijkt, ik ben wel op de top, denk ik. Ik ben inderdaad cool en rijk, ook knap. En dat zijn dingen, dat weet je... Als je dat eenmaal bent, het is moeilijk om daarmee de concurrentie aan te gaan. Dus als jullie dat zoeken, als jullie op die manier rijk willen worden, sorry, ik kan je niet helpen. Ik heb die plek al bezet. Okay. Nee, maar wacht, ik kan jullie wel helpen op een andere manier. Ik heb een manager. Die manager vertelt mij steeds over hoe goed de muziekindustrie is. De muziekindustrie, that's where the money is at. Dus als jullie rijk willen worden... Boyband. Boyband? Ja, wij kunnen alle vier niet zingen, dus... Autotune! En dat vinden de vrouwen leuk. Ja, onder de 18. Amen. Maar een boyband is toch echt tering veel overdreven gedoe. Ik bedoel, manager. Ja, het is vrij lastig. Ja. Maar ik heb toevallig komende maanden vrij. Ja, dan heb ik nog steeds geen manager. Nee, Dex. Oh, laat maar. Dus, willen jullie? Ja. Let's go, werk aan de winkel. Grote stoelen, akka kerels, zoiets. Luxe paarden. Main Luke. Akka army, akka... akka brave. Akka boys. Akka boys. Three, two,
1. Ik wil je zoenen, want baby, ja ik vind je lekker. Zo overblinden, maar je zus is zo indrukwekkend. Huisje, boompje, beestje is het enige wat ik met jou in de wereld sta. Mijn wereld eventjes stil. Nice hoor, echt nice. Maar er mist iets. Nog iets? Ja, er mist iets. Jullie hebben... Oh, wat missen jullie? Oh, denk Akkaluk. Denk, wat heeft B-Brave dat jullie... Wat heeft One Direction dat jullie niet hebben? Zin om te stoppen? Want wij hebben het wel al namelijk. Nee, niet dat. Een vijfde lid. Jullie hebben een vijfde lid nodig. Ja, topplan. Zoek jij die even? Nee. Nee, ik ben jullie manager en ik kan jullie vertellen wat jullie moeten doen. En jullie moeten audities houden. Nee! De eerste auditant mag binnenkomen. Hallo, wie ben je? Wat kom je doen? Ik ben Chris en ik doe beatbox. Next! Oh my God. Next. And I need you now tonight. And I need you more than ever. Next. Ja, hoi. Wij zijn op zoek naar een boyband. Boy. Boy. Hallo, het is 2023. Diversity. And I will always love you. You, you, you. And me. Vader Jacob. Next. Hey guys! What the fuck doe jij hier? En 1, 2, 3. Nee, Jan! Nee! Dat was de laatste. Dus nu hebben we geen vijfde lid, of? Wat is je naam? Damien? Kan je zingen, Damien? Nee. Akka Boys! Yeah, here we are! Come on! Dex, doe een keer normaal. Yeah! Let's go! 1, 2, 3. Ik vind je heel erg mooi. Met je bruine haren. Wanneer ik naar je kijk, kan ik niks anders doen dan staren. Ja, ik kom met je trouwen, je mag mijn kindje sparen. Je bent mijn chosen one, voor mij ben je wel echt de ware. En als je op een dag dan staat aan mijn zijde, zou ik met jou naar de horizon willen rijden. Ik wil je zoenen, want baby, ja ik vind je lekker. Zo overblikkend, maar je steus zo in de bekker. Huisje, boompje, beestje is het enige waar ik met jou in de wereld. Staat mijn wereld eventjes stil. They are the biggest stars in the world right now. The Akka Boys. Everyone talks about them. Ik zou echt alles doen om de Akka Boys te ontmoeten, maar ook echt alles. Ik zou misschien wel een moord plegen, of wel meerdere. Een massamoord op mijn hele familie. Hey, hoe kan het nou jongens? Jullie tour binnen 10 minuten uitverkocht en vanavond afsluiten in een bomvolle Ziggo Dome. Ja, ik denk dat we dat grotendeels wel te danken hebben aan Damien. Die man kan echt alles. Het is echt... Ja, Damien. Ja, gekke man met zijn stem. Zo puur, zo echt, hè? Ja, ja, ja. En dan Bink, hè? Zo lekker, zo sexy. Ja. Ik wil je zoenen, want baby, ja ik vind je lekker. Zo onverbindend, maar je steunt zo in de wekker. Huisje, boompje, feestje is het enige wat ik met jou in de uur. Samen de wereld eventjes zitten. Want baby, ja ik vind je lekker. Zo onverbindend, maar je steunt zo in de wekker. Huisje, boompje, feestje is het enige wat ik met jou in de uur. Samen de wereld eventjes stil.
Damien, hoe hij die mensen aankeek met je doordringende ogen maakt, echt helemaal wild, man. Oh. Ja, lekker gedaan, boys. Op naar de volgende. Ja. Oké, okay, maar wanneer krijg je nou betaald? Zijn wij eigenlijk al betaald? Nee, hè? Nee. Moeten we niet even Luc bellen? Ja. Wie is Luc? Zo'n guy van TikTok. Onze manager. Hoezo heb ik hem nog nooit gezien? Wij hebben hem ook echt al een tijdje niet meer gezien. Ja, dan gaan we morgen even op bezoek bij Luc. Oh, nee, kan niet. Ik begraaf met zijn mom. Ai, drukken man. I see you, I see you. Nou, Luc dan. Woonde hij eerst niet kleiner? Ja. Oké. Yes. What's up? Nou, is het dus zo. What's the problem? Willen jullie meer Damien? Nee, maar we zaten wel te denken. Jullie moeten niet denken. Jullie moeten performen, boys. Kom op. Hup. Ik heb dus op mijn bankrekening gekeken. En ik heb het ook gecheckt met mijn boekhouder. Zou misschien zo kunnen zijn... Maar ik krijg ons geld. Nooit. Wat? Jullie hebben dit contract zelf getekend, boys. Ja, maar... Dit zijn jullie... En hier staat heel duidelijk aangegeven dat jullie geen geld krijgen. Jongens, dit is hoe showbiz werkt. Wacht even, dus jij krijgt alles voor het harde werk wat wij verrichten en wij krijgen niks. That's it. Je vieze vuilig. Akkaluk? More like kakaluk. Oh, niet eens! Oh, wacht man. Die doet me pijn doen. Precies, ik zie hoe het zit. Ik zie hoe het zit. Ik werk helemaal de tering in voor jullie. Ik werk keihard, dag en nacht, zodat jullie een carrière krijgen. En wat krijg ik terug? Een beetje stront over mij heen? Het is klaar. Het is klaar. Het is klaar. Ik ga verder met Damien en jullie mogen weg. Ja, nou dat kan dus niet, want een boyband met één iemand, dat bestaat helemaal niet.